Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noordewien. Met Willem de Vries. Kom verder. Alles wat te speelt. Omroep Friesland. Everybody knew times cry. Ah, but women like Louise, they get by. And everybody thought it kind of sad. Dit is Noordewien. Goeie, en welkom bij Noordewien. Joert net vanuit de studio in Ljouwert. Maar ik ben aanreiziger naar Skielge, want wij vragen nu zo hoe zou het geweest met Hessel en Tess. Vandaar in een twaalhoek, 2 interviews met in dit geval Hessel van der Kooi aan tafel. Die had Joert ook de muziek uitzocht. Ik vind het ontzettend mooi dat we te gast zijn mij hier op het prachtige eiland. Ja, nou, welkom. En we gaan straks even praten over de muziek en hoe het met die is. Maar ja, alles goed. Ja, het is uitstekend eigenlijk. Ja? Druk of niet? Heel druk, ja, dat wel. Ja. Bij mij vooral. Nou ja, we hebben nog natuurlijk een paar vakantiehuizen. En om die nog verhuurbaar te krijgen, moeten we daar gewoon een energietransitie doormaken. Want anders dan is het niet meer te doen. De energielast voor zo'n huis in de winter is niet meer op te brengen. Nee. Dus we zijn dat nu aan in ieder geval een ultieme poging aan het wagen om het energie-neutraal te krijgen. Hoop gedoe? Of juist wel leuk? Nou, het is een hele klus. Want het zijn grote huizen. Dus het is echt wel... het is een C-container vol apparatuur. Ja, maar is het dan een nadeel of een voordeel dat je hier op zo'n eiland zit? Of niet? Het is altijd een nadeel. Ja, het kost altijd tijd. Maar Het kost ook altijd meer geld. Uiteraard. Ja. Het is sowieso... Alles is... Voordat het hier geïnstalleerd is het gewoon 10, 15% of 20% duurder. Ja, en de prijzen zijn ook grillig natuurlijk. Ja, dat is op dit moment natuurlijk helemaal een zaakje. Ja. Maar dat is, daar heb ik het heel druk mee. Uiteraard, want dat moet wel even goed. En een beetje genieten van het leven, denk ik. Ja, nou ja, dat heb ik mijn hele leven al gedaan. Hè. Ik heb ook altijd gezegd, ik heb nooit gewerkt. Ik ben van beroep levensgenieter. En dat wil ik graag zo houden. Ja. Maar ik heb altijd mijn werk, wat tenminste tussen aanhalingstekens. En wat ik doe, nu ook, dan ben ik bijna elke dag aan het werk. En dat geniet ik van, dat vind ik mooi. Is dat gewoon omdat het leuk is, omdat het mat? Nee, dat moet niet. Als ik het niet wil, niet zou willen, dan houdt het op. Dan doe ik het niet. Nee. Maar dat heeft natuurlijk wel consequenties, want dan moeten we weer een andere richting op. Maar nee, ik geniet daar wel van. En ik denk ook dat het beter is voor mijn gezondheid. Ja, ik het omdraaien. Ze is nog heel wat in het ritme. Als je heel wat wennen maakt nog een nieuw ritme. Nadat je hem jarenlang gewoon even plat zijn een kroeg draait met horecatiden. Ja. Nou ja, weet je, we hebben natuurlijk wel... Wie het schrikken of net? Voor een deel kunnen oefenen met die coronaperiode natuurlijk. Toen hebben we ook hele periodes stilgelegen. Ja, wie een keiharde les wat dat betreft. Ja, dat we dachten op een gegeven moment, zou het nog wel kunnen, weet je wel. Want je gaat dan, je twijfelt, je denkt van, hoe was het ook alweer? En dan op zo'n moment, ik heb ook in die periode dat we stil lagen, geen gitaar aangeraakt, omdat we zo druk hadden met andere dingen. En dat ik toen weer ging opstarten, dat ik dacht van, nou, ik weet het niet. Hoe zit het ook alweer? Hoe zat het ook alweer? Maar dat blijkt dus allemaal net als schaatsen en fietsen, dat verleer je niet. Nee, dat zit wel diep. Ja, dat is gewoon ook een soort tweede natuur aan het geworden natuurlijk. Ja. Dus maar ik heb het nog steeds, ik heb het wel heel druk, ja. Maar wie het bot oorkikken van dat s'nachtswerkje, misschien wel zondagen in de week op de topmomenten? Hè, Ik moet je eerlijk zeggen dat ik wie geen afkikverschijnselen heb. Wie is misschien ook wel een beetje blij dat... Nee, blij ben ik. Ja, maar ik ben zeker blij na de laatste paar jaar. Maar ik heb nooit... Ik heb natuurlijk 12.887 optredens gedaan, weet je. Bizar aantal, hè? Ja, maar ik bedoel...
Dus ik heb genoeg gespeeld, zeggen we dan. Weet je wel, ik heb genoeg muziek gemaakt. Tenminste, voor op dit level. Dus nee, ik voel me eigenlijk wel relaxed daaronder. Ja. Ik vind het wel heel vreemd, als ik nu langs de kroeg rijd, vind ik het wel raar. Ja. Nog even. Totdat we waarschijnlijk met onze plan B weer verder gaan, zal dat wel blijven. Want ja, dat is toch een ding. Daar heb je toch 51 jaar je hele ziel en zaligheid ingelegd. Ja. Ja. Komt ze nog zelf wel eens in de kroeg? Dus denk je, nou, ik pak even een fiets en ik ga even een borreltje ergens heen. Ik? Ja. Naar een kroeg? Ja. Nou, dat is, dat is ongeveer 45 jaar geleden dat ik voor het laatst in een kroeg geweest ben. Ja, ja. Ik ben dus alles behalve een kroegganger. Ik ben ook niet van aan de bar hangen met de broek half over je kont en een pluk haar eruit om daar dan uren te gaan zitten. En we spelen nog een nummer. En de ene leugen naar de andere aanhoren. Nee, dat is niks voor mij, man. Hou op. Nee, ik ben helemaal niet van de kroeg. Nee, maar Maar wij hadden ook geen kroeg. Nee, maar wie ook gezellig hier, drokte. Ja, maar ik bedoel, wij hadden toch een unieke eend in de bijt. Juist dat vond ik prettig. Ik heb ook nooit gedronken, hè. En dat heeft ook ermee te maken. Wij hadden een entertainmentplek. Of een vertroetelplaats was het. Wij vertroetelden de mensen met van allerlei leuke, lekkere dingen. En muziek, en lekker eten, en lekker drinken, goede sfeer, lekkere, alles proberen. Althans, zo comfortabel mogelijk te maken voor onze mensen die bij ons op bezoek kwamen. Ja. The good life. The good life. Vandaar dat hobbygevoel. Ja, dat is maar net. Weet je, elke hobby die je op een gegeven moment betaald krijgt, ben je een professional, hè? En dat wordt serieus, hè? Ja, elke amateur is op het moment dat hij betaald krijgt, is het een prof. Dus, en wij hebben ons geld aan verdiend. Dus je kunt moeilijk zeggen van hobby. Maar het was wel hobbymatig. Omdat we het natuurlijk met plezier gedaan hebben. Nooit met tegenzin. En het is ook heel langzaam, zou erin groeien. Hè? Er is toen Nou ja, ooit... precies, het is een way of life geworden eigenlijk. Ja. Nee, dat klopt. Is dat ooit in het begin ook al in een holle eigenlijk? Jawel, ja. Ik heb zelfs wel boekjes waar hele verhalen in staan. Dat ik nog niet eens eigen nummer had. Waarbij wel bespiegelingen stonden die het weergaven wat het uiteindelijk ook wel is geworden. Wel met een vertraging, moet ik eerlijk zeggen. Het heeft langer geduurd dan ik toen bevroedde. Ik zag het helemaal voor me hoe dat dan zou moeten gaan. En dat is best wel allemaal wel uitgekomen. Maar dat zeg ik met enige delays, zeg maar, hier en daar. Want wie in het begin wel gewoon een kroeg? Of eigenlijk Fortendales wel een soort evenement? Nee, het was echt een café. Ja. En daar kwamen in eerste instantie had ik ook alleen maar jongens uit het dorp hier. Ja, want ik begreep ik een beetje, het had ik wel een periode door. Hè, ja, nou, het ging heel hard, hè? Toch wel? Ja. Het eerste jaar was beroerd, zo ronduit beroerd. Er kwam gewoon helemaal niemand. Nou ja, de jongens van de ja, van dus. hier. Ja. En toen, die gingen dan, twee van die jongens, Klaas Vis en Willem Plekken, die gingen dan naar Midsland. En dan kwamen ze even later terug met 2 auto's vol met mooie meiden en van alles en nog. Die moesten dan naar mij luisteren. En dan gingen ze zelf achter de bar staan en dan ging ik spelen. Ja, want toen speelden ze ook vanaf het begin dus al. Nou ja, ik verveelde me doodwaar. Want ik zat soms 16 uur in die kroeg, had ik 5 gulden omzet. Ja, dat maakt je wat. Ja. Dus, en ik mocht ook niks vertimmeren toen. Ik huurde het van 1 april tot 1 september. Ja, het wie net van jezelf, hè? Nee, zeker niet. En het was in 1972 en in 1976 heb ik pas het pand gekocht. Want hier toen al de naam de Groene Weide? Ja. Die naam is die wel vers dus. Van 1872 al. Ja, dat is een mooi oud café was het. Wat had je ooit les gehad? In gitaarspelen of in zingen? Ik heb nergens les in gehad. Nee. Ja, ik ben een compleet autodidact, noemen ze dat toch? Hé, maar er weer nog in YouTube, dus denk ik pak even een filmpje. Nee, maar je had wel Muziekexpress, hè? Blad Muziekexpress. En daar stonden allemaal foto's in. En dan kon je dan ook zien wel
wat voor akkoorden ze pakten. En dan wist ik wel ongeveer... ja. En op een gegeven moment, dan ben je een fase verder. Dan is wat je in je hersenpan hebt, dat kun je ook dan gelijk genereren, zeg maar. Ja. Maar dat duurt even. Maar in het begin was het vooral naspelen. Ik heb de eerste 4, 5 jaar, wat zeg ik? Ja, 5 jaar. Alleen maar covers gespeeld. Had ik ook geen eigen werk. Dat is pas in eind 76 ben ik begonnen met Gosse Smit om eigen liedjes te produceren. Ja, want hoe kwam het bij hem? Hij was mijn buurman. En hij gaf taalexpressie aan de Frieske Academie ook. Echt nog, ja. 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 Rob Hoele in Leeuwarden. Die was toen de directeur van het creativiteitscentrum daar ook. En zo kwam ik. En toen vroeg ik op een gegeven moment aan hem. Ik sprak hem nooit. Het was een wat excentriek stijl. En toen zei ik, ik heb gehoord dat jij taalexpressie geeft. Ja. Ik zei, kan je niet eens een paar mooie teksten voor me schrijven voor een paar liedjes? En toen keek hij me heel schuin aan. Dat was een heel klein mannetje. Hè? En zei hij, waarom heb jij het idee dat ik dat zou kunnen? Ja, nou, leg het maar uit. En een half jaar later had ik Brother Sagittarius en She's Flying to America. Dat hebben we toen allemaal gemaakt. Hij maakte dan de tekst. En dan maakte ik de muziek erbij. Ja, maar dan kan je bewijs brengen, kijk eens waar je hier nog zit onder een tafel zit. Maar Nee. Hij maakte autonoom de tekst. En ik gaf mij gewoon een tekst. Dit heb ik gemaakt. En dan ging ik daar mee aan de slag. Met een bandrecorder voor mijn neus. Ja, toen weer er nog in studio. Cassetterecordertje. Ja, en dan probeerde ik daar een muziekje van te maken. Ja. Zo is dat ontstaan. Maar dat is pas eind 76, 77 hebben we dat gedaan. Je hebt straks verder op praten, maar eerst maar even de muziek. We hiepen hem bij Louise. Ja, Louise. Ja. Harry Matthews. Ja. Prachtig. Favoriet nummer dus? Hè? Gaat het om een artiest of om specifiek op het nummer? Het is echt... Nee, het is ook wel de artiest. Want ik vind die hele LP prachtig. Plain Song. Nee, en die melodieën zijn gewoon zo mooi. En die harmonieën in de refreinen. En dat is echt muziek uit mijn hart, hoor. Ja, en typisch hier in het zondag. Ja, meer flauwe power wordt het niet. Nee, maar een beetje soundtrack van die jeugd, of niet? Ja, ik was wel... mijn vader gaf dansles, hè, dus ik was ook into Jim Reeves, noem ze allemaal maar op. Tom Jones. Hoe kwam dat hier op het eiland? Hier is de radio on? Of nee, mijn vader gaf dansles. Dus ja, maar die hier staat en ik moest de plaatjes terugzetten. Ja, op die manier. Dus ik zat elke keer, als hij weer opnieuw met de Engelse wals begint van He'll Have To Go, dan huppla, hup, weer. Ja. Ja, zo heb ik ook leren fluiten door Jim Reeves. Want die fluiten in dat ene nummer. Hè. Maar zij ontdekte dus eigenlijk als jong persoon eigenlijk de muziekwereld. Ja, door mijn vader. Ja. Die speelde ook accordeon. Ja. Ja. Ik heb nog 2 weken op accordeonles gezeten. Maar dat was niet aan mij besteed. Ja. En toen later, heb ik een jaar of 13 was. Mijn neef Douwe, die had een hele mooie Spaanse gitaar. En als ik dan bij hem was, dan zat ik daar meestal wel op te tokkelen. Toen had ik zelf nog geen gitaar. Dus die heeft me wel ingevoerd in het muziek maken. Ja. Jim Croce geven we wat van draaien. Ja. Grote hit van hem, I'll Have To Say I Love You. In een song. In een song. Ja. Beetje hetzelfde verhaal als Ian Matthews. Gewoon... Nee, dat was ook natuurlijk... Als je gitaar gaat spelen, dan wil je ook nummers spelen die geschikt zijn voor gitaar. Dus, en zo kwam ik natuurlijk bij Jim Croce. Ja. Ry Cooder, Gigi Gale, dat soort mannen. En hoe heet die ook weer? Randy Newman. Geweldig. Ja. Maar hoe is dat? Tapestry van, hoe heet ze nou ook weer? Kan ik even niet opkomen. Zie ik je weer op? Ja. Johnny Mitchell? Nee. God. Nou, dat is toch ook wat? Ja. Tapestry. Kom op, waarom? Maar dat soort nummers. Ik bedoel, zetten ze dan de plaat op of het cassettebandje, weet ik veel. Toen hadden we al LP's. Toen LP's. En dan weer en nog een keer spelen. Weer draaien en dan meespelen. Ja. En dan proberen uit te vogelen wat hij doet en hoe hij het doet.
En dan op een gegeven moment dan denk ik, pak hem daar. Zo, nou, dan speel je hem later in de kroeg. Ja. En dat deed ik dan s'avonds, zeg maar. Dan ging ik ineens Jim Croce zingen of Louise. En dan vooral wat zo het publiek reageert. Hè? Dat is ik nog wel. Ja, goed, maar dat was toen... ik had toen echt 5 of 20 klanten, weet je. Dat was maximaal. Ja. 20 was maximaal. Meer kwamen er niet. Glokken kwamen daarna helemaal goed. En dan gaan we straks ook verder praten. Maar dit is hem dus, Jim Croce. En dat prachtige nummer. I'll have to say I love you in the song. Kinda strange. Every time I'm near you, I just run out of things to say. I know you'd understand. Every time I try to tell you, the words just came out wrong. So I'll have to say. Ja, Piekenvel, Jim Croce natuurlijk. Carole King, maak even scissors van Tapestry. Ja. We zitten hier beiden met de voest op tafel. Ja. Van waar is dat alweer? Dus hebben we dat voor ik even jocht zet. Ja. Draait de pro de muziek? Luistert de pro de muziek of niet? In het begin wel. De eerste 10 jaar dat ik in die kroeg zat wel. Ja. Maar vanaf 1981 nauwelijks. Nee, hè? Nee. Nee. En de laatste 30 jaar gewoon luisterde ik eigenlijk helemaal niet meer. Maar vroeger kon ik bij de Put en bij Van der Akker kon ik uren in die bakken turen voor muziek. Daar heb ik Ian Matthews ook ontdekt. Ja. Bij Wobbe. Wobbe heeft mij dit is Wobbe zijn verdienste. Die heeft mij op Ian Matthews gezet. Maar ook op Fairport Convention. Ja. Wobbe van Zijen. Cracker Hack had je toen in Leeuwarden nog. Ja. En hoe heet Anne Kalma. Nanne Kalma. Ja, Nanne Kalma. Ja. Nou, dat waren de relevatie van de Ierse folk in het Fries, zeg maar. Ja, Ierold hier staan. Ja, Ierold, hè? Ja. Daar zat Anne ook in, trouwens. Maar, maar nee. Ik ben ook altijd, als ik bij mij in de werkplaats ben, dan heb ik geen radio aan. Niks, liefst niks. Nee, geen afleiding. Ik hou van de stilte. Ja. Ik had altijd 2 uur per dag dat ik in de volle map geluid stond, hè. Dan is het lekker als je gewoon ook die andere 22 uur nog even rust in je kop hebt, zeg maar. Ja. En ik geniet nog steeds van de rust. Ik betrap me er trouwens wel, dat is wel lachen. Sinds ik niet meer optreed, zing ik veel overdag. Wat ik nooit gedaan heb, onder het werk even een liedje neurieën, heb ik nooit gedaan. En ik betrap me erop, de laatste weken, dat ik denk, wat is dit? Begint in dezelfde neurien. Ja, begin ik hetzelfde. Dan denk ik van, wat is dit voor raars? Ja, heb ik nooit gedaan. Ja. Dus dat is wel even compleet nieuw. Misschien wordt de leeftijd Het is dat een je soort- nee, dat weet ik niet. op een fiets door het dorp en de Hassenberg. Ja, dat zou ik nog dan kennen. fluit hij ineens een liedje. Hij oude opa Hessel. Ja, dan die fluit een liedje. En die fiets voorbij. Nee, dat is heel raar. Eigenlijk. Eigenlijk best wel heel raar. Ja. Maar dat is dus toch een instinct wat dan boven komt drijven. Ja. Van dat je dat toch moet doen af en toe. Hij is er vrede mee dat Ron is, dat het Ron is. Ja, zeker. Maar hij is een fantastische tijd hoor natuurlijk. Ja, joh, god man. In de Groene Weide, met de Grutte-concerten, Frencher, Ahoy, nou ja, ga maar door. Ik heb natuurlijk ook de goede middel, of de goede, hoe noem je dat? De goede concept gevonden voor mezelf, zodat ik nooit mijn vrijheid verloor. Ik stond nooit onder contract ergens of zo. Ik hoefde niet voor een manager ook in Akkersloot te staan in Bonanza of zo, weet je. Nee, mijn tourmanager die ophelpt, maar een beetje op jou roeren. Dus ik heb altijd... Dat heeft natuurlijk ook wel dingen geremd. Ik weet nog dat ik bij Polydor onder contract stond. Dat in de periode dat wij Brother Sagittarius en zo uitbrachten. En dat we die helikoptertour hadden met Somebody Told Me. Ja, dat ze bij Polydor voor mij van alles hadden verzonnen. En dat ik dacht van, ja, dit is niks voor mij. Nee, maar de score is ineens een hit. Ja, nou dat vond ik wel prima. Ja, maar dat je daar van alles voor moet omhalen. En dat je van hot naar her wordt gestuurd. En dat was niet mijn ding. Dat was niet mijn ding. Ik net gedroomd ooit zo van
Hoe bedoel je? Nou, soms stuur je, dan denk je als jong mens van, goh, ik wil wereldberoemd worden. En ik wil Ja, maar succes. dat wil iedereen. Ja. Nee, dat is iedereen die muziek maakt. 90% van wat muziek maakt, wil eigenlijk ook wel heel beroemd worden. En er zijn 10% of 20% die doen het alleen op hun slaapkamer. En die vinden het leuk om muziek te maken. Alleen maar muziek te maken. En dat het ze niet interesseert wat een ander daarvan vindt. Maar dat was net ten koste van alles dat dus. Dat zei ze van, nou, wist wat... Nee, want dan had ik een heel andere carrière gehad. Ja, en hier is hij misschien ook wel van het eiland. Oh, maar... Ja, daar had ik weggemoeten. Ja. Dat realiseerde ik me ook wel op een goed moment. Hè? Dat ik dacht, nou, ja, maar dat is niet mijn ding. Nee, en toch is het ooit... En dus ik heb eigenlijk mijn hele carrière kunnen inplannen en beleven op de manier zoals ik die prettig vond. Ja. En toch leidde ze ooit nog wel eens het idee, gewoon haast, maar toen was het zeker, denk ik, heel jong, om te emigreren, of net? Ja, maar dat was voordat ik überhaupt muziek maakte. Wie dat gewoon de puberteit is, maar van weg wezen? Nee, dat had te maken met het feit dat ik natuurlijk geen opleiding had. En mijn oom woonde in Canada, een broer van mijn moeder. En een zus van mijn moeder ook. Die woonde in Vancouver en mijn oom woonde in Calgary. En ik had landbouwschool gedaan, lagere landbouwschool, LTS voor boeren, zeg maar. Met welk idee? Om boer te worden? Nee, omdat er was geen LTS op de Schelling. Nee. Nee. Dus toen was het enige alternatief een LTS voor boeren. Nou, we hadden wel kippen en we hadden paarden, dus ik was wel redelijk into de boeren. En wij waren ook wel aan het klussen met mijn vader bij boeren. Dat is wel aardig, want een pakers is er vandaag, die had nog hin, begreep ik. Dus, Ja, dat is wel leuk. Het cirkeltje is wel we zijn rond. weer terug. De cirkel is wel rond. Ja, de cirkel is rond. Robin heeft gewoon weer 8 kippen. Ja, En ik mijn hoor het, vader was ja. helemaal in de kippen. Ja. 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 Nee, dat is geen twijfel. Dat zei ik tegen Tess ook al. Het is gewoon, de cirkel is weer rond. Ja, nou Zit ben ik gewoon- klaar. Nou, dan kun je En ook- ze is ook helemaal in de band van die kippen. Ze vindt dat ook hartstikke leuk. Ja, goed zo. Ja, dat is lachen. Ik heb paken, mooi op een fiets te showen, in Precies. zichzelf neurend. Ja, joh. Maar boeren LTS dus? Ja, maar dat was omdat ik... ja, en toen dacht ik, toen ik daarmee klaar was... dat stelde natuurlijk helemaal niks voor. Die hele opleiding niet. Ik heb daar alleen maar een beetje de tijd doorgebracht... en wat dingen geleerd en wat dingen gedaan. Omdat het moest. Aardappels rooien en poten en allemaal dat soort dingen. En we hebben kuilmonsters moesten we wel nemen en, bij boeren. Want onze directeur van de school die had 4 leerlingen. Dus die had ook allemaal nog landbouwconsulentwerk. En dan gingen wij dan met 2 of 3 jongens gingen we dan kuilmonsters nemen bij de boeren. Dat was nog. Maar toen dacht ik van ja... Dit is het niet. Ik ga hier niet mijn hele leven in dit kutland werken voor een minimumloon. Dat doe ik niet. Dus ik ga weg. En mijn oom gebeld. Nou, die zei, ik ga wel wat regelen. Dus die had een mooie plek voor mij bedacht bij de Canadian Wood Company. Als houthakker. En ik zou ook 6 weken, moest ik eerst 6 weken naar school. Ik kreeg al die papieren. 6 weken naar school. Een houthakcursus. Nee, ja, om machine leren en veiligheidsvoorschriften en van allerlei dingen moet je dan leren. Dus levensgevaarlijk werk natuurlijk. Maar mijn vader vond dat helemaal niks. Die denkt, 16 jaar, dan moet hij naar Canada, hij is stapel. Ja. Dus toen kwam hij op een gegeven moment met een doodleuk bericht van... nou, ik heb gehoord dat de Groene Weide te huur is. Dat is wat voor jou. Toen dacht ik, ik was 16. 16 jaar. Maar goed, wij even goed op mijn brommetje. Mijn poeg met voetversnelling. Oh nee, mijn Thomas. Een Thomas met voetversnelling. Heegt die hoor of net? Ja, wat denk je? Ja. Natuurlijk zo, hè. Helemaal zwabberen zo. Is het een houtje-touwtje, Jos? Of Ja, wat nee, een Afghaanse jas. Kijk. Zo. Als het regende stonk hij harder dan een varkensfokkerij. Ja. Ja, Maar geweldig. Helemaal met borduursol ook erop. echt nog? Ja, zeker. Ja. Ja. Nou, en toen ik naar die Groene Weide toe en toen deed Imke en Lieske, de eigenaresse, die deed open en die keken me verdwaasd aan. Toen zei ik heb gehoord dat de Groene Weide te huren is, kan ik hem ook huren? En toen keek ik, ja, dat kan. Mijn boeren-LTS-opleiding. Nou, maar helemaal niks. Er werd helemaal niet eens gevraagd. Maar zij hadden dus vergunning. Dus, en ze woonden in het pand. Dus ik had er verder geen last van in het begin. Dat was een half jaar daarna kreeg ik wel last.
Want toen wilden ze me kiel halen natuurlijk. Maar dat is fase 2. Ja. Maar zo ben ik eraan begonnen. Maar en toen dacht ik, nou ja, ik probeer het gewoon. Als het lukt, dan is het leuk. En na het eerste jaar had ik echt wel het idee, nou, dit wordt hem niet. Nee. Ik had zo weinig omzet, ik moest in niks. Dus er stond nog een patattent voor, die had nog lekker gedraaid. En ik denk, ik doe het nog 1 jaar, weet je wel. Ik denk, probeer het nog 1 jaar. En toen verdrievoudigde ik mijn omzet. Kijk, als ik dit nou nog 1 of 2 keer ga doen, dan zit ik goed. Nou, dat gebeurde ook. Ja, dus ik had in het begin, ik weet, in het eerste jaar had ik 35.000 gulden omzet. Alles, hè. Dus de patat en de crew. All in. Helemaal niks. Dus het tweede jaar had ik al 70.000 of 88.000 euro gulden omzet. Ja. Maar het vierde jaar had ik al 4 ton. Ja, en toen brak de pleuris uit, ook bij de gemeente en zo. Het is zo druk. Dan werd het te serieus dus. Ja, toen werd dan krijg je ambtenaren op bezoek. De vergunning en over alles. Nou, toen bleek dat ze ook die oude mensen, gewoon besodemieterd hadden met die invoering van die nieuwe drankwet. Daar kwam ik dus godzijdank achter. Ze hadden, want ik had zwak alcoholisch. Dus, en dat wilden ze me weer aansmeren. Dus op een gegeven moment wouden ze daarop handhaven. Terwijl Berenburg en Jong was toen een heel normaal drankje. Ja. Hè? Maar wat hadden ze geflikt? Ze hadden dus met die nieuwe drankwet, volgens mij was dat 1956... zij hadden hun op basis van hun historie een volledige vergunning moeten geven. Omdat zwak alcoholisch bestond helemaal niet meer. Dat werd afgeschaft in 1956. Hadden ze niet gedaan. Ze hadden gewoon die zwak alcoholische hadden ze gewoon gehandhaafd op hun eigen houtje. Want dat was landelijk helemaal geen beleid. En toen zouden ze me elke keer screwtje. En toen kwam ik op een gegeven moment bij ik zei, nou moeten jullie wel ophouden. Ik zei, want anders dan ga ik de familie Groendijk inlichten dat jullie ze dus besodemieterd hebben. En dan komen ze waarschijnlijk wel met een kleine claim voor misgelopen inkomsten. Ja. Zo ging dat. Ja. Maar ik veroorzaakte natuurlijk overlast. De buurt begon te muiten, de buren begonnen te muiten, iedereen begon te muiten. Ja, een ramp. Ja, succes had altijd verschillende gezichten. Ja, nou ja, goed. En toen kreeg je die hysterie van geluidsisolatie. Ja, dat was wel een weg met heel veel hobbels. Ja, dat heeft leeft uiteindelijk, mijn proto-succes. Ja. Maar dat was wel even het stuiterde alle kanten wat op. Niemand komt ergens zonder in te leveren. Je moet gewoon trainen. Als je de 100 meter wil winnen op de Olympische Spelen, moet je elke morgen om 5 uur je nest uit en dan moet je trainen. En dan hoop je dat je ooit bij de lucky few hoort die dan de finale loopt. Dus nog niet gezegd dat je wint ook. Nee. Maar zij is dit dus ook een beetje. Dat is dit ook. Ja, je moet gewoon het was een roekzichtloos proces. Ik verbouwde alles zelf, want ik had geen centen ook om dat allemaal te laten doen. En later werd dat gewoon ook omdat ik vond dat ik het beter zelf kon doen. Maar dat is wel... Ja, je moet wel meedogenloos zijn voor jezelf. Nou, zakenman gewoon. Ja. Nee, maar ook voor jezelf. Vooral de discipline opbrengen. Als je dus aan het verbouwen bent, dat je 's morgens om 6 uur je nest uitgaat en dat je om 7 uur alles klaar aan de gang hebt. Ja. Dus dat heeft wel, dat heb ik wel. Ik heb al heel hard moeten ploeteren om alles voor elkaar te krijgen. Glokken geslagen. Had ik nog een mooi verhaal. Muziek. Ferre Grignard. Ja. Nou, ik denk dat Ring, ring, I've got to sing. Ik denk dat het liedje is wat ik de eerste 10 jaar het meest heb gezongen. Ja? Ja, nee, eigenlijk zonder concurrentie. Daar begon ik altijd mee. Dat was gewoon gelijk bingo. Iedereen ging dan gelijk uit zijn stekker. Zoest het nog kennen? Oh, Don't Cry My Baby. Ja, zeker. Kist de akkoorden nog en dat soort dingen? Ja, nee, ik speel het zo. Ja, geweldig. Wij gaan draaien. A Negro, they slap you in the face. Ringing, but I've got to sing it. Ringing, but I've got to sing it.
Ring Ring, I've Got to Sing. Verre Grignard. Jij nou dat het een Belg is trouwens, van Hessel, wist ik net. Ja. Het staat de boek als 1966, een dikke hit. En, mijn gast van Joert, ik ben nou bij hem te gast, maar ik zie ze, Hessel van der Kooi, kwam je mee horen. Hier straks een nij-nummer nog van die spelen. Wat spelen ze nog? Ben je nog gewoon onder gong of net? Nou, dus eigenlijk hoor van stilte. Jan Midel, ik jong ze nou op een fiets, maar dat is het wel. Maar... Ik ben wel af en toe even in de studio wat deuntjes aan het maken. Haast in studio nog dus? Nog wel, maar we zijn er wel aan het opdoeken. Wat is er nog? Er is een groene weide, er is een studio. Alles is er nog. Alles is er nog. Alles is er nog. Ja. Intussen mijn stof op de tafels of net? Nou, dat valt wel mee, want er komt niemand. Dus dan ik heb je ook geen stof. Nee. Weinig stof. Ja. Nee, het valt wel mee. Maar we kunnen zo, als we morgen weer opstarten... en de volgende week kun je zo open. Ja. Wat vertel eens hoe het al hier uiteindelijk is. Hè? Seks in hier, de beuker in, je een rjochter daar. Op een gegeven moment maakt het van de zaak... wat we uiteindelijk al in mij kregen, haar grote successen. En op een gegeven moment komt er een moment dat je mijn dochter besluit van het is wel mooi geweest. Ja, hoe zoals daar nou op waarom? Er zit wel ongeveer een halve eeuw tussen. Ja. Maar is het uiteindelijk een logisch... Ja, dus het was een samenloop van omstandigheden die ons die kant opstuurde. En dat was ook de meest voor de hand liggen. Dat was ook de optie die wij als enige zagen. Zeg maar. Had je er vrede mee dus? Ja, zeker. Het wie wel goed zag. Ja, nee, maar we hebben natuurlijk... Kijk, Tess heeft ook 27 jaar mee gehobbeld. Hè? Dat is ook dat is een kwart eeuw, hè? Een bijzonder verhaal, toch? Dat is een heel bijzonder verhaal. Ja. Dus nee, we vonden het allebei wel goed. En Tess die had ook... die wilde ook wel eens wat anders. Dus die gaat haar eigen weg ook weer volgen. Dus. Ja. Maar hem de bot op zit te stin, zo van wat zullen we? Nou, nee, hebben we nog niet gehad. Ja, we zijn wel bezig met plannen om die groene met dat pand andere dingen te doen. Maar dat is op muzikaal gebied hebben we nog geen energie. Tenminste, niet het idee dat we daar... En voor mij is het min of meer wel klaar. Tess heeft nog wel wat nummers op de plank liggen. Die ze misschien nog eens een keer met een paar vrienden gaat uitwerken. Dan zien we dat wel. Wat weer bereikt men nou? De hele COVID-periode of het grote concert in Ahoy wordt net trokken? Nee, dat concert in Ahoy, dat was een standalone hik. Maar het kan die bal ergens brengen, hè? Op een... Ja, nou ja, nee, dat leidde natuurlijk tot ellende met de COVID en met de lockdowns en dat noem het allemaal maar op. Maar nee, het heeft de hele situatie die kijk, ik heb daar niet zoveel. Ik heb daar veel minder mee te maken gehad dan Tess. Die heeft natuurlijk die runde de hele toko al 20 jaar, 25 jaar. Maar die heeft juist daar verschrikkelijk mee te maken gehad. En op een gegeven moment dan merk je, goed zo. Ja, klaar. In alle opzichten. Ja. Nou ja, alle opzichten. Het is nou ja, ik kan me voorstellen het is niet zo. Ja. Het is, ik ga niet dood. Nee, tegendeel. Het is op een gegeven moment is het gewoon. Dan is het een hele logische vorm van ontwikkeling. Het is niet zwart-wit. Het is niet grijs. Het is gewoon. Je komt ergens door externe omstandigheden die je eigenlijk niet zoveel keus geven. Dat is mijn idee erover. En toch bloedt muziek nog steeds wel een rol in die levens spelen. Met begin een nummer draaien, relatief nij. Ja. Vertel het zelf maar even, want het is op zijn skilgers leuk, hè? Ja. Nou, weet je, als je ouder wordt, dan heb je een leven achter, zeg maar tot je 60ste, heb je een leven achter de rug waarbij een bepaalde club mensen het eilandgevoel vertegenwoordigde voor jou. Een hele rits figuren die al vanaf kinds af aan binnen jouw periferie zitten. En dan die bepalen ook de sfeer waarin jij opgroeit. Die hebben een bepaalde mentaliteit, een bepaald idee over het leven en bepaalde Terschelling-eigenschappen. Ja, die kleuren. Ja, die kleuren, zo'n maatschappij. Dat zijn allemaal ook geen gemiddelde mensen. Dat zijn ook allemaal iets speciaals hebben. Net even anders, weet je wel. En op een gegeven moment ging het achter elkaar, ging mijn hele geschiedenis de grond in. Gewoon dood. Gewoon dood. Ja.
En ook allemaal vrij jong. Niet nog er helemaal aan toe. Joop Mulder, neem ik maar Nou aan. ja, Joop, die is later van dit. Ja. Nee, dat was Jaap Roos, Dirk Verhagen. Ja, noem het maar op. Het zijn allemaal... Wat voor man wie dat? Ondernemers? Nee, zeemannen. Gerrit Verbeek, de begrafenisondernemer zelf. En die ging ook vrij hartstikke jong dood. En er waren er tientallen. Teunenschool. Noem ze maar op. En dan merk je dus dat met het verdwijnen van hun jouw gevoel voor de Schelling verandert. Want ja, zij waren... Dus, kijk, het eiland is prachtig. Maar 90% van wat het aantrekkelijk maakt, dat zijn de mensen zelf die daar wonen. Die moeten de sfeer bepalen. Nou, in de meeste zit de cultuur, hè? Dat bedoel ik. Net in de BM of de Dune. Ja, nou ja, goed, dat is wat het is. En ja, die mensen vielen allemaal weg. En toen bij Jaap Roos, zijn begrafenis... Toen stond ik naast Heert Klein, een beruchte en beroemde Terschellinger. En die ook zeer ingevoerd is in de taal en die ook gedichten schrijft in de Terschellingers en zo. En toen zei ik van, hij zei, je moet eens een keer een nummer maken voor begrafenis. Een begrafenis noemen. Hij zei, want we hebben eigenlijk niks. Dat hij die vast er nooit eerder vreeg. Nee. Ik zeg, dat is op zich wel een goed idee, Heer. Ik zeg, iets in de richting van, er is een Schillingen die het ging. Nou, hij zei, dat is het niet. Hij zei, er is een Schillingen verstoorn. En zo heeft hij de titel bedacht. Dus de titel is van Heer Klein. En die heeft mij aangespoord om iets met dat, er is een Schillingen verstoorn, om daar iets mee te doen. En toen ben ik bezig gegaan in de studio. Ja. Dat is het enige liedje wat ik allemaal zelf ingespeeld heb. Dus en drums en gitaar en alles. Violen, dubbel gezongen. Er is geen band er te pas gekomen. Nee. En is het intussen een begrafenis hier? Ja, er zijn al meer dan 10, 20 mensen die het op hun uitvaart hebben gedraaid. Ja. En dat skill is toch even over die taal. Ja. Ik heb het verstaan. Dat is wat Frieskrachtig, maar het hing er toch meer in het Nederlands, denk ik dan. Nou, of net? Nee, als het al ergens naar hangt, dan is het toch wat Scandinavisch. Ja. Qua klank. Ik denk dat het verschil is tussen het Fries en het Schellings vergelijkbaar is met het België en met het Vlaams en het Nederlands. Precies, ja. In principe is het hetzelfde, alleen er zit een klankverschil in. Wat praat u onderling hier? Met sommige Terschellingers, gisteren sprak ik nog Terschellingers met Willem Kooijman. Sommige Terschellingers gaat het op de automatische piloot en andere niet. En de nieuwe generaties? Nee. Nee, hè? Nee. Dat dreigt bovenuit te stijgen. Ja, natuurlijk. Ja. Maar dat is... Toevallig heb ik BNR radio op een paar dagen. En dan hoor ik 90% die verhaal vertellen. Dan 6 of 7 zinnen per minuut in het Engels. Ja. Dus wat wil je nou? Bij Zurich houdt het op, hè, met het Fries, weet je. Dus, en bij Appelscha ook, weet je. Dus ja... Dat is lastig. Om die taal en Terschellingers helemaal natuurlijk, dat het gaat. Ze zijn hier ook minder fanatiek. We hebben nu weer een clubje die daar weer een nieuw leven in wil blazen. Die met Usmimmertaal. Of dat echt gaat leiden dat jonge mensen Terschellingers gaan praten? No way. We gaan hem draaien. Maar het zou even hoe spreekt het u, de titel? Er is een Schillingen verstoorn. Deze Schillingen is nu klaar. Zijn laatste reis is nu begonnen. Ik kan mijn brood nu achterlaten. Het is goed zo, zal hij zeggen. Maar wat zullen we missen? Er is een Schillingen verstoren. Het was heeg wet. Daar hiet de Guusje gewoon. Er is nu weer een plakje roer onder de toer. Ziet niet waarom. Maar wie zullen vieren moeten? Zeg heet dat? Ik, als er een Schillingen is verstoord.
Ja, een nee nummer. Net helemaal, maar wel een prachtig mooi nummer. Dat mijn gast van Joert, Hessel van der Kooi hier op Schielge, in ieder geval skreun had voor de generaties die ze staan om beginnen om te vallen. Ja. En de ene wordt Je jeugdherinneringen verdwijnen. Had daar moeite mee of net? Nee, maar het is... Mensen beginnen om te vallen. Ja, dat is gewoon een natuurlijk proces. Ja. Alleen door het liedje was wel eigenlijk ook gebaseerd op mensen die dan weer net even te vroeg het loodje leggen. Dat is dan wel wat pijnlijk, hè? Ja, maar rond de 70, eind 60, weet je, dat is gewoon niet oké. Nee. En dat is best wel... dus dat had voor mij wel grote waarde, dit liedje. En voor heel veel mensen. Ja. Ja. Ik zit nog een uurtje bij aan tafel. Ik denk, de man die vol energie. Humor nog steeds. Ja. Skilge. Is dit voorlopig die leven gewoon? Hoe bedoel je? Hoe ze verhieren, misschien nog als ik een noemer. Ja, ik verhuur niks. Ik ben gewoon aan het construeren. Oké. Lassen, Ja. timmeren, verven, dingen repareren, nieuwe dingen ontwikkelen. Ja. Dat soort dingen. En daar krijg je nog steeds energie van? Ja, ik krijg sowieso energie van het leven zelf. Ja. Ik geniet van mijn kinderen, van mijn kleinkinderen. Ja, nee. Er is nog zoveel. Meer dan ik aan kan. Ja. Komt het eiland wel eens aan nog? Zelden. Hetzelfde. Ik moet volgende week een dag heen en weer naar een podoloog. Want ik heb pijn in mijn poot. In mijn voet, een doorzakte poot. Maar nee, ik loop niet te gillen van ik moet er weer weg of zo. Nee. Mijn vrouw die vindt het wel eens irritant. Die hebben wel vaker aspiraties om dat soort dingen te doen. Maar voor mij... Ik ben het liefst lekker gewoon aan het knoeien. Ja. Lekker, ik heb net kippen ook gemaakt. Nou, dat vind ik wel leuk. Dan ben ik iets aan het bouwen voor hun. Nou, ik heb een houten paard gemaakt voor mijn kleindochter. Dan vind ik mooi. Ja. Dus hoe is geen camper? Nee, ik hoef geen camper. In huis te staan, duimpje. Als ik dat programma zie van die oude mensen die allemaal zo'n ding over de weg scheuren, nou, dan word ik helemaal misselijk. Maar het lukt ik net, ik begin 3 weken naar Italië. Of ik zit me geen reet. Nee, prachtig toch? National Geographic heb ik de hele wereld bij me, jongen. Ja. Het is hetzelfde als dat ik niets begrijp van mensen die naar de Tour de France gaan kijken op live. In Frankrijk zelf? Nee, ja, die staan dan op Alpe d'Huez of zo, ergens op zo'n weggetje. Ja, en dan is het foep, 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 en dan is het klaar. Ja. Dan sta je dus voor 8 uur te wachten tot ze voorbij komen. En dan moet je de berg weer af. Die gaan voor de televisie zitten. Dan rij je gewoon mee en dan kan ik het helemaal volgen. Ja. Maar dan sta je daar. Nou, foep, foep. Oh, wie was dat? Ja, dat schiet niet op. Nee. Kijk, dat is het voordeel van schaatsen kijken, weet je. Die gaan gewoon rondjes rijden. Dus die komen elke 30 seconden weer voorbij. Ja, precies. Ja. Maar dat heb je bij die Tour de France niet. Het is gewoon, ze schieten voorbij en exit. Ja, geen maar voor televisie zitten. Dat is alles. Ja. Dus er valt niks te volgen. We hebben hier net de roeierwedstrijd gehad. Die komen uit Harlingen en die komen hier binnen. Niemand weet wie het eerste is geworden. Dus dat duurt een dag voordat iedereen weet hoe die geëindigd is. Dat zijn andere evenementen. Dat zijn dingen om te doen. Is het superleuk. Ik heb zelf ook 2 keer geroeid. Harlingen de Schelling met roeien. Maar als kijkspel is het natuurlijk... je ziet alleen op het moment dat ze binnenkomen... die 30 kilometer tussen Harlingen en de Schelling... zien alleen mensen op een volgbootje. Ja, het bikkelen. Wow, ja. Daar hoop respect voor. Ja. En één ding, we hast een prachtige muziek uitgebracht, cd's maken, prachtige albums, hast hits scoort zelfs. Was er nog eens wat met doen? Of het stiert wel, het is clear en afgesloten verhaal? We hebben nog wel het plan om hier en daar wat te remixen... en dan alles online te zetten. Precies. Ja. En Tess, die heeft nog een paar nummers. Misschien dat hij dat zelf nog op gaat nemen. En zijn begrafenisnummer, dat vind je leuk? Ja, ik probeer nou nog één te verzinnen voor vrouwen. Want dit gaat natuurlijk typisch over mannen. Maar als ik er af en toe ben ik ermee bezig en dan probeer ik wat. Maar dan is het nooit... Het is nog niet naar mijn zin, laat ik het zo zeggen. Bluekritisch. Je weet dat... Het kan zomaar komen, hè? Je weet het niet. Nee. Mooi. Nog één plaats. Peter, Paul en Mary. Ja. En The Lemon Tree. Ja. Daar stuur ik met grote letters op de clip. Die staan vind ik op YouTube. All These Love Songs. Ja. Dat is een nummer die mij wel... niet het nummer op zich, maar
Er waren hier 2 jongens in mijn jeugd, die waren een jaar of 10 ouder als ik. En die speelden gitaar en die zongen fantastisch. Een beetje Everly Brothers-achtig. Luwe en Theo Kaspers. En die zongen dit nummer altijd. Vond ik prachtig. Dubbelstemmig. Die jongens konden heel goed zingen. Waren eilanden jongens. En dat is voor mij, die zijn voor mij wel ook een inspiratiebron geweest om zelf muziek te gaan maken. Want dat vond ik toch wel, wat dat teweegbracht aan de bar. Want die zaten dan meestal in de wigwam aan de bar. En dan met gitaar op schoot en dan werd er gezongen. Dat was zo mooi. Was dat. Dus dat heeft mij wel geïnspireerd om mezelf ook muziek te gaan maken. Ja. Dankjewel. Graag gedaan. Tree very pretty and the lemon flower is sweet, but the fruit of the poor lemon is impossible to eat. Lemon tree very pretty and the lemon flower is sweet, but the fruit of the poor lemon is impossible to eat. One day she left without a word. She took away the sun, and in the dark she'd left behind, I knew what she had done. She'd left me for another, it's a common tale but true. A sadder man but wiser now, I sing these words to you. Lemon tree very pretty, and the lemon flower is sweet, but the fruit of the poor lemon is impossible to eat. Lemon tree very pretty and the lemon flower is sweet, but the